Enkele tips bij oefening 27. Leid de oppervlakte van driehoek ABC af. De oppervlakte kan je berekenen door de basis maal hoogte te doen. Maar denk er ook aan dat je hier ook de basis AB kan, als basis AB kan nemen en als hoogte AC. En die staat daar loodrecht op. Dus dan heb je 5 maal 12. Daaruit kan je besluiten wat op de hoogte is, want in een rechthoekige driehoek kan je stelling van Pythagoras toepassen om die afstand A te bepalen. Dus je weet dat de totale oppervlakte 60 is en je weet dat A dan 13 is, dan weet je ook wat de hoogte kan zijn. Die x kan je dan bepalen door stelling van Pythagoras toe te passen in de driehoek BHA en de y kan je dan vinden door in de driehoek ACH te gaan werken. Ook via stelling van Pythagoras. De verbanden kan je zelf ontdekken.